We hebben al een beetje kunnen opruimen. Het is natuurlijk nog niet alles, dus dit is nog maar een beginnetje. Maar ja, alles ligt in puin, alles is kapot. Chantal Walsveer beziekt water te scheppen in de chaos die de inbrekkers onrjochten ha. Om 3 uur vannacht waard ze bellen. En je hoort we duidelijk wat de skeer is. Haast alle glazen vitrines binnen stikkenslaan. Nou, ik heb er 15 en er zijn 2 heel. Hoeveel sieraden er mijn naam binnen, weet ze nog net. Daar is het nog een te grote bende voor. Maar dat liep het ten eerste een beetje tat te vallen. Ik kan daar nu nog niet een hele goede inschatting van geven. Ik heb wel het idee gehad dat ze in ieder geval geen kennis hebben gehad van de waarde. Of dat ze in zo'n stress dingen mee hebben genomen. Ze hebben natuurlijk een vrij korte tijd voordat de politie er is. Maar ja, dat is even afwachten. Daar kan ik nog niet iets zinnigs over zeggen. Het is gewoon echt afwachten. We moeten in de loop van de dag gewoon op gaan ruimen. Er ligt heel veel tussen het puin nog. Kijken wat de schade is. Nou is het Chen hoe je er hinnen te komen. Chantal is nog maar 2 en een hele jaar dwaande, een startende ondernemer dus. Ze had nog net zo volle vet op de bonken. Je wil dit nooit. Je wil nooit dat zoiets gebeurt, want het komt nooit uit. Maar het komt nu wel extra hard aan. Ja, en het is gewoon je passie en je gaat ervoor. En je staat 6, 7 dagen in de week gewoon te knallen om neer te zetten wat je graag wil. En het te doen zoals je kan en zoals je het ook zelf wil. En dat is gewoon iets heel moois. En ook, ja, het is gewoon uniek werk. Het is handgemaakt. En dat maakt het net even wat bijzonderder dan een gemiddeld sieraad. Er kan iets meer emotie ingebracht worden. En ja, je wil daar gewoon heel graag in verder. En tegenwoordig maken ze het je wel heel erg lastig. Want ik denk wel dat dit iets is wat in de toekomst frequenter gaat gebeuren.